Op één dag? Ja? Wel 350 haringen in zijn dikke buik. Wow, nou, dat is echt heel veel. Vorig jaar hebben wij uw steun gevraagd om mooie, nieuwe kinderprogramma's te maken. En dat is gelukt. Samen met uw kinderen en uw kleinkinderen hebt u kunnen kijken naar nieuwe programma's zoals Blalala, Dierenkriebels. En we hebben net gekeken naar een vernieuwde Boekenberg. Maar er komt nog meer moois aan. Het derde seizoen van Superboek wordt op dit moment naar het Nederlands vertaald. En we hebben een nieuw creatief programma opgenomen. Knuts en Proef. Hoe dat nou gaat, van het opnemen naar het monteren naar uiteindelijk de uitzending op de televisie of de website, dat gaan we ontdekken. Nu eerst de montage. Afgelopen paar jaar hebben we flink geïnvesteerd in nieuwe apparatuur voor de studio's. Er zijn nieuwe camera's aangeschaft en nieuwe energiezuinige lampen opgehangen. Hierdoor zien onze programma's er kwalitatief weer een stuk beter uit. Ook voor de opnames op locatie zijn nieuwe camera's aangeschaft en is er zelfs een nieuwe mobiele regieset gekomen. Dit konden we allemaal doen door de opbrengsten van onze decemberactie in 2019. Arend! Yo, Megan! Ik ben wel heel benieuwd hoe het staat met de montage van Knuts en Proef. Die is bijna af. Echt waar? Ja, nog een paar sneetjes. Laat even zien, hoe doen we dit? Is goed. Ik ga hier even inzoomen. Ja? Dan knip ik hier een stukje weg. Dit hoort er niet. Oké. Okay. Geluid is al gedaan. Color is ook gedaan. Wat is color? Kleurbewerking. Dus dat, stel het beeld is nu heel blauw. Dan is het heel blauw. Ja. En als we dan zo doen, is het oranje. Dus dan de witbalans. Oké, okay. En dat kan je allemaal in het programma regelen? Ja. Dus het is niet zo makkelijk even filmpje hier, filmpje daar, hop hop? Nee, knip en plakken. Ja, het is gewoon productiewerk en het moet toch gewoon gebeuren. Het is veel werk. Ja. Hoe lang ben je ermee bezig? Deze aflevering, dit is nu mijn derde dag en ik ga er nu een video van maken. Ja. Dan ga ik hem exporteren, noem je dat. Dan is het bestand geëxporteerd. Ja. Dan is het dus eigenlijk af. Ja. Dan zet jij het op de website en op de televisie? Nee, moet eerst langs Wim. Wim. Hoi. Hi. Ik pak even een stoel. Jij hebt net een nieuw programma binnen gehad. Klopt. Maar hoe vertel, hoe werkt dat als je dat binnenkrijgt? Wat doe je eigenlijk? Ik check aangeleverde programma's op technische kwaliteit, hoofdzakelijk. En dat houdt in? En dat houdt in. Bijvoorbeeld het geluidsniveau, de beeldkwaliteit en de ondertiteling. Een van de dingen zou bijvoorbeeld kunnen zijn dat het programma wordt aangeleverd en het volume is te hoog. Waardoor als je dat zou op die manier zou uitzenden, de mensen meteen naar de afstandsbediening moeten grijpen om, om het zachter te zetten. Of misschien omgekeerd, het is te zacht, dat komt ook voor. Nou, in dat geval moeten we dat bijstellen. Dus daar hebben we een soort van vuistregels voor, hoe hard of hoe zacht we dat willen hebben. Ja. Dus dat is dan alleen voor onze eigen programma's die wij zelf aanleveren? Nee, dat geldt voor zowel wat wij zelf produceren, als ook wat er extern wordt aangeleverd. Maar komt het van extern, ja, dan zul je het moeten doen met wat er wordt aangeleverd. Maar goed, dat moet natuurlijk wel minimale kwaliteit zijn. Ja, ja. Anders dan, of eigenlijk maximale kwaliteit, maar dat moet wel beantwoorden aan minimale eisen. But I did tell him that because of my love for God, I was willing to forgive him. Dat is zeg maar de programma's die we aangeleverd krijgen, maar mm-hmm. Je hebt aan de andere kant de apparatuur waar je mee werkt, hè? Dus computers, maar we werken via deze computer bijvoorbeeld, is aangesloten op servers, dus externe computers. Ja. Family 7 is een mediabedrijf en natuurlijk werken we daar heel veel vanaf de computer. En met name dan vanaf servers. Servers zijn gewoon grote, zware computers eigenlijk in het netwerk waar heel veel mensen vanaf kunnen werken. En dat maakt het gewoon heel makkelijk om dingen te centraliseren. Met al het video wat we opnemen hier bij Family 7 of externe materialen die binnenkomen, gaat het gewoon heel snel met de ruimte die we nodig hebben. En dat begint nu gewoon heel erg op te raken. En als het dan helemaal vol is, ja, dan hebben we een probleem. Juist omdat er meerdere mensen op die server werken, lopen gelijk meerdere mensen vast met hun werk en kunnen ze niet verder. Het netwerk ligt eruit, dat betekent meteen dat onze livestream eruit ligt, dat ons netwerk intern eruit ligt. En de mensen ook niet kunnen bellen. Als
het dan allemaal gecontroleerd is, wat gebeurt er dan? Als ik het programma heb goedgekeurd, dan stuur ik het naar Misha, een collega. Maar die werkt thuis vandaag. Misha, jij bent lekker thuis aan het werk. Ja, klopt. Wil dat een beetje? Ja, het werkt. Het programma waar we nu mee werken is wel heel erg verouderd, heel erg statisch. Dus als je iets wil aanpassen op de dag zelf of iets ervan tevoren, ja, dat werkt niet. Dan valt alles uit en dan lopen we helemaal vast. Dat is niet handig. Nee. En dit is de scheduler. Ja, dit is de scheduler. Daar ben je nu in aan het werk. Ja. Wat doe je eigenlijk? Ik heb alle bestanden binnen van Wim. Ja. Die controleer ik heel kort. En dan wordt het dus hierin verwerkt. Mm-hmm. Dan maak ik dus alles op de juiste tijden en dan vul ik alles op. Met reclameblokken, met teasers of met promo's. Oh ja, want ik zie hier inderdaad allemaal tijden. En is dit dan hoe lang het duurt? Ja, dit zijn dus de starttijden van de programma's. Ja? Nou, dit is dus de playlist van morgen, daar ben ik vandaag mee begonnen. Ja? Nou, en deze is dan rood, dit is nog niet binnen. Dat okay. wordt zo meteen nog verwerkt. Ja? En dan verwerk ik hem dan weer hierdoor in het programma. En dan kan die verder doorgebouwd worden, de playlist. En als hij dan helemaal klaar is, onderaan, dan wordt hij dus geëxporteerd. En dan wordt hij morgen uitgezonden. Dan wordt hij gewoon uitgezonden. Ja. En dan heb je natuurlijk ook nog iemand nodig die dan bedenkt welk programma hoe laat begint. Klopt. Dat ben jij ook? Dat is Reinier. Misha stuurt mij naar deze man, Reinier. Reinier. Hey Megan. Hi, ik kom even bij jou kijken. Nou, welkom. Want ik ben wel benieuwd wat jij doet. Oh, nou, ja. Ik hou me voornamelijk bezig met de lange termijn planning. Dus we maken schema's voor een half jaar tot een jaar vooruit. Die vullen we met eigen programma's die we zelf willen gaan produceren. En die gaan we inplannen in samenwerking met het managementteam en de producers. Ja. En dan gaandeweg komen er natuurlijk ook nog andere programma's binnen die we eventueel inkopen of al op licentie hebben. Die plan ik dan in. En dan komen er vanzelf op dat moment gaten nog. En die vullen we dan op? Die vullen we op. Ja. Maar je wil ook rekening houden met de kijkwijze. Dus sommige programma's mag je niet overdag uitzenden. Dus daar heb je ook rekening mee te houden. En kun je mij laten zien hoe dat er dan uitziet? Jazeker. Ik heb hier een lange termijn planning. En vanuit daaruit die planning gaan we eigenlijk een voorprogrammering maken in het scheduling systeem. En uiteindelijk gaat dat hele gedeelte gaat dan richting Misha om de programmering te fine-tunen, dus op te vullen met commercials, met andere opvul-items, om de dagschema's helemaal compleet te maken. Maar het systeem is best verouderd, toch? Ja, klopt. Het systeem is redelijk beperkt en ook als we informatie willen verwerken of willen aanpassen, zorgt ervoor dat het enorm bewerkelijk is geworden. Ja. Zoals gezegd werken we met de scheduler. De scheduler zorgt ervoor dat we een playlist kunnen creëren die de uitzendstraat weer kan lezen, zodat op elk juist moment het juiste videobestand wordt afgespeeld. Dit systeem is jaren geleden speciaal ontworpen en ontwikkeld voor Family 7, maar het wordt niet meer geüpdate. En daarom is het steeds lastiger om ermee te kunnen blijven werken. Een nieuw systeem hiervoor is dus nodig om uit te kunnen blijven zenden. En dat kost al gauw 60.000 euro. Stel voor dat we ervoor kiezen om het niet nu te vervangen, dan kan het systeem ons nog meer in de steek gaan laten. En dat kan betekenen dat we zwart gaan op de zender. We hebben kort geschetst hoe een programma van opname bij u op de televisie terechtkomt. En zoals u misschien hebt gemerkt en misschien niet eens wist, komt daar heel veel techniek bij kijken. Nou, één iemand die ook veel met de techniek doet, dat is Harm. Harm? Ja? Serverruimte. Ja? Dit is jouw plek? Dit is mijn domein. Ja, jouw domein. Ja. Het is hier wel best wel warm. Ja, dat klopt. We hebben te weinig koelcapaciteit, omdat die services draaien 24/7 en die produceren warmte. En onze beide airco's kunnen het niet meer aan. Dus daarom heb ik ook geprobeerd om de warme en de koude lucht van elkaar te scheiden. Dus hier aan de voorkant is het koud en aan de achterkant is het warm. Daarom is het hier zo koel mogelijk als kan, maar uiteindelijk nog te warm. Ja, en wat gebeurt hier eigenlijk? Voor de uitzendstraat draait die storage, de uitzendstraat zelf draait hier. Dus ja. Heel veel processen. Maar dit draait dus dag en nacht? Ja, zeker. Ze zijn er wel voor gebouwd om 24/7 te draaien, altijd. Maar op een gegeven moment gaat het stuk. Hier zijn heel veel schijven, die zijn uitgevallen. Elke schijf met een stickertje erop is uitgevallen. Dus er zijn er een hele hoop. Ja. En dit heb je dan allemaal al vervangen? Dit zijn dan nieuwe schijven, ja. Oké, dus de schijven zijn eigenlijk nieuw nodig. Er moet iets komen om het beter te kunnen koelen. Ja. Nog meer? Correct. Ja, de uitzendstraat, daar draait de scheduler op. Dus die moet ook vervangen worden. Hoeveel geld hebben we nodig? Voor alles, totaal ongeveer 2 ton.
200.000 euro. En dan kunnen we weer 5 jaar vooruit. Dat hebben we weer voor 5 jaar en spullen up-to-date. Ja, en als we het niet krijgen, wat dan? Ja, dan gaan apparaten één voor één uitvallen. Als bijvoorbeeld de play-out afvalt, dan gaat hier de zender op zwart. U hoort het. Dit jaar willen we uw hulp vragen. Niet voor onze waanzinnige website of de mooie nieuwe programma's die we moeten maken. Of voor de mooie nieuwe studio's. Nee, dit jaar willen we uw hulp vragen voor de technische infrastructuur. Het klinkt misschien niet heel spannend, maar het is zo belangrijk voor onze zender. En daarom hopen we ook dit jaar weer op uw steun. Beste kijker, ook dit jaar wil ik u heel hartelijk danken voor uw trouw. Voor uw financiële ondersteuning, maar vooral ook voor uw gebed. Dan rest mij nu niets anders dan u namens het hele team van Family 7 hele mooie feestdagen te wensen en een mooi gezegend 2022.